Nou, ik ga een kennis in Sint-Jans geweest. En daar heb ik vroeger alles voor het werk geweest. En die man is timmerman. En die man die is altijd bij die man in Bantige aan timmeren. En toen zei die man, die eigenaar, die zei als die geen wist wie het zijn koppeltje restaureren kan, dan had ik me aanbevolen. Nou, toen kwam er bij mij en we hadden er in de Westerschien en ach, ja, het is echt een uitdaging. Hij is Nijmegen, op schaal. Van het koppeltje uit Jesterse, Jesterse Buren. Des staat er. Nou, ik vind het prachtig, jong. Ja, het is ik wel een, ja, eigenlijk wat een uitdaging. Ja, en dit is me nog nooit voorbij kwam. Nee. Dus we zitten die Ronix, die ga ik later weer oorzetten. Maar jouw Benno was al een man van een bijzondere projecten, haak wil je het. Ja. Want Ja. Wat zit er achter jou? Ik zie daar een stok staan. Oh ja. Deze stok, die ga ik laatst een tijd maken, want je valt een bal in, hè. Deze kan uitdraaid worden en dan kan er langer maken worden. Zo, en dan kan ze bij de sleet komen. En hij is meer dan 2 meter lang. Dus dan kan ze de ballen zo uit de sleet bij Helly. Want waarom moest dit er komen? Nou, omdat ze net in. Waar net? Lang waar in de voetbalvereniging. Hier een licentie verderop. Daar gaan we nou regelmatig in. Nou, en ach, nou, dan zien we snel, zien we de hele week wat de hele week net. Nou, ik zei het maatje geven. Nou, ik kan er niet heen maken. Nou, ik heb hem op Helly. Zo ben je altijd wel onder de gang. Zo ben ik altijd aan de gang. En wil je hier nou riek van? Nee, daar heb ik net riek van. Ja, de breek of de riek. Maar dat hindert ik niks. Nee, dat hindert niks. Dat, liefdadigheid. Kijk een predikant me uit.